Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see. Na deze strakke auditie is de strenge popstarjury onder de indruk van het talent van Dean Saunders. Ik vond dat je eigenlijk heel goed gezongen hebt. Ja of nee voor de volgende ronde? Ja, vind ik wel. Ja. Gefeliciteerd. Maar Dean is niet de enige zanger in zijn familie. Samen met zijn broer Ben is hij inmiddels wereldberoemd in Nederland en staan ze garant voor spraakmakende jurymomenten. I was roaming around, always looking down, and all I see, painted faces. Deze eerste zin, drie tegelijk. Meer dan één gezongen zin hoeven de vijf juryleden van The Voice of Holland niet te horen om te weten dat er een ras echte performer op het podium staat. You know that I can use somebody. Van broederlijke jaloezie en concurrentie is schijnbaar helemaal geen sprake. Ze steunen elkaar door dik en dun. Ben zit gewoon in de zaal als Dean strijdt om een plek in de live shows van popstars. Standing there, what a fool, what a shame, in the heart of everything. It's just the way that I want it. Je hebt een hele bijzondere mix, Dean. Je hebt een soort van knuffelbeergehalte. Ik bedoel, de broers zitten hier voor me, die zien er wat gevaarlijker uit. Wel, jij hebt nog iets. Jij hebt nog iets gemoedelijks, maar je komt op en er staat wel meteen iemand. En ook bij The Voice zijn de juryleden razend enthousiast. Jezus! Dat was goed! Wow! I could use somebody like you. Oh ja? Zeker! Zeker! En ik zou je heel, heel, heel graag in mijn team hebben. En Roel van Velzen boft, want Ben kiest hem als begeleider. De kleine zanger is zo blij dat hij pardoes in de armen van het grote talent springt. Yes! Gefeliciteerd, jongen. Te gek, man. Echt te gek. Dean en Ben. Een paar apart. De ster van popstars en de stem van The Voice. De komende weken zijn ze te zien in de live shows. En zullen ze dus zorgen voor nog veel meer spraakmakende jurymomenten. Oh, no.